de foutang. Mina sister Lelle voor Shiricho Design. You can find me tapu social media FB pagina Shiricho's Design. Me en Meki en Heemse Kref. Mooi product voor kan sabi taki. We hebben te maken met een inheemse oorspronkelijke bewoner Fusrana Kondre. En uno mag vergeten voor die Kondre man. En voor mij smasabi tak we de wina fosi Kondre man Fusrana en tak we besta in a Kondre en alle prespo de ook toesrefi in wetman Kondre. Dan mi en meki prodo ons refi fu soru taki de ingi de. We leki ingi de en we de trots dat we mag prodo nanga we cultuur crossi. No dry. If you want een mooi product vanaf you edego met je foto. Go op FB pagina Shiricho's Design. Je look de mooi product en pot je bestelling. Je bestelling en dat je sa product nanga Shiricho's Design. Jawel mijn mensen, je maraka, je krawasi, je skouru duku, edebanti, hoofdtooi, alles aan je kan vinden na Shiricho's Design mijn mensen. Jawel, daarna piri. Hallee! Bedankt voor het kijken. Abonneer nu, zodat je makkelijk de taal van Suriname kan leren. En als je deze video interessant vond, check dan de volgende video. Want wat je daar gaat leren, wil je echt niet missen.